Hallo, welkom bij Kikker TV. De Sint-Bavo uit Oostburg heeft te horen gekregen dat ze mee mogen naar het bezoek van de koning. Wij vragen aan de leerlingen of ze er zin in hebben. Vandaag staan we op Sint-Bavo school in Oostburg. Door de koningsspelen die wij hebben gefilmd, zijn hun uitgekozen om een bezoek te brengen aan de koning en de koningin in Middelburg. Wij gaan de leerlingen vragen of ze dat leuk vinden. Vinden jullie het spannend om de koning en de koningin te ontmoeten? Ja. En waarom? Omdat we hebben ze nog nooit gezien. Ja. En als je ze ziet, wat zou je willen vragen aan de koning of koningin? Of al dat werk leuk is. Al het werk over wat bedoel je? Wat voor werk? Koningin te zijn. Ja. Koningswerk. Om al dat werk te doen, al die bladeren in te vullen en zo. En die camera's. Dat zou jullie willen vragen. En gaan jullie ook de koning bezoeken? Ja. Heb jij zin om de koning te zien? Ja. En waarom? Omdat ik nog nooit een koning of koningin heb gezien. En zou je ook iets aan hem kunnen vragen? Wat zou je hem vragen als je hem ziet? Dat weet ik nog niet. Hoe vind jij het om uitgekozen te zijn? Het is voor de school een hele eer, denk ik, om uitgekozen te zijn als enige school in Zeeland. En hoeveel kinderen mogen er mee? Wij mogen 100 kinderen meenemen van deze school. Hoe krijg je die in Middelburg? We mogen van ons bestuur COBA mogen we een bus huren en de gemeente Sluis die sponsort ook een bus. Dus we kunnen met 2 bussen met kinderen naar Middelburg toe. En mogen andere kinderen mee die niet uitgekozen zijn? Ja, de kinderen die niet uitgekozen zijn, die mogen op de 21ste juni, de dag dat de koning en de koningin in Middelburg zijn, mogen ze met hun ouders zelf ook naar Middelburg. Dus kunnen ze vrij krijgen van school die dag. Kijk je er nou een beetje uit? Ik kijk er heel erg naar uit. Ik ben heel nieuwsgierig hoe dat eraan toe gaat en hoe dat allemaal verloopt die dag. Vinden jullie het spannend om naar de koning en de koningin te gaan? Ja. En waarom? Omdat ik nog nooit de koning en koningin heb gezien en ik vind het ook leuk. En gaan jullie ook naar de bezoekje in Middelburg? Ja. Wel. Ja? Ja. En zou je iets willen vragen aan de koning en koningin? Ja. En wat zou je willen vragen? Nou, is het leuk om koningin te zijn of koning? Zou jij het leuk vinden om koning en koningin of koning te zijn? Ja. Ik zou dat leuk vinden. En ik ook. Dan ben je rijk. En wat zou je dat doen met al dat geld dan? In het geld springen. Ja, lieve. Heb jij zin om de koning en de koningin te zien? Ja. Ja? En waarom? Oh, dat ik ze gewoon eens van dichtbij wil zien. Ja? En als je ze ziet... Wat zei je? Dan op tv. Ja? Ja? En als je ze ziet, wat ga je ze vragen? Hoe het is om koningin en koning te zijn. En vinden jullie het spannend om de koning en de koningin te ontmoeten? Ja. Wat zou jullie leuk vinden om de koning en de koningin te ontmoeten? Nou, dat Ik ga het anders vragen. Wat zou je leuk vinden om een koning te zijn? Of een koningin? Omdat je keiveel geld krijgt. Ja. En wat zou je dan met al dat geld dan wel doen? Hele week kopen. Dingen kopen. Dingen kopen. Dus jullie zouden eigenlijk geen goede koning of koningin zijn voor Nederland. Wel. Wat zouden jullie kunnen betekenen voor Nederland? Niks. Kijk een beetje naar uit om de koning en de koningin te zien. Ja. Gaan jullie ook naar de koning en de koningin? Ja. Ja? Misschien. Gaan jullie ook iets vragen aan de koning of koningin? Als jullie kunnen. Ja. Nou, wat zou je kunnen vragen? Wat zou je willen vragen? Als ze het leuk vinden. Om een koning te zijn. Ja. Vind je het leuk om koning
of koningin. En welke koning vinden jullie de koning leuk? Ja. Ja, en de koningin ook? Ja. Jullie zouden ook geen andere koning willen hebben? Op een manege in Nieuwvliet wordt een concours gehouden. Onze reporter is erbij. A, grote volte en arbeidsgalop links aanspringen. A, X, goed zo, goed zo. A, hoefslag volgen en overgang arbeidsdraf. A, hoefslag volgen arbeidsdraf. Voor B, stap. Voor B, stap. BH van hand veranderen. Mijn naam is Pieter Contant, ik ben voorzitter van de paardensportvereniging West-Vlaanderen. Wij organiseren jaarlijks een groot buitenconcours begin de zomer. Het concours omvat in feite alle facetten op het gebied van dressuur, springen en biksie voor de kinderen. En nou ja, goed, het is een algemeen familie-evenement in de paardensportwereld. Dat de ruiters voor de klasse B mogen verkennen. We staan naar balans achteraf zit, toch? Ja. Ik ben Peter Klaassen en ik ben jurylid vandaag hier zo. Ik heb vanmorgen de B-paarden en de B-ponies gejureerd en vanmiddag de L1 en de L2 paarden. En wat vindt u van de wedstrijden hier? Ja, het is een leuke accommodatie hier zo en ondanks dat er veel regen is gevallen zijn de terreinen toch goed. Dus, en het niveau was ook redelijk vandaag, dus ik ben er wel over tevreden. En wat komt er nu nog aan de orde? Ja, in het middagprogramma is er nog kuur op muziek, maar dat wordt door een collega-jurylid beoordeeld. En vanmiddag zijn er ook nog wat springrubrieken aan de gang. Is het leuk om hier te jureren? Ja, ik vind het altijd wel een leuke accommodatie hier en de organisatie is gastvrij. Dus ik vind het wel prettig hier zo, ja. Oké, nog veel succes. Oké, dankjewel. Hoe is je naam en bij welke club zit je? Ik ben Romy Boeien en ik zit bij de club PSV West-Vlaanderen. Doe je hier ook mee aan de wedstrijden? Ja, vandaag heb ik voor de eerste keer gestart met mijn jonge paard en de L1 dressuur. En ik heb ook een aantal paarden vroeger in het zet gereden, ook in de dressuur. En, ja. Hoe ging het vandaag? Ja, mijn doel was eigenlijk dat ik mijn paard fijn kon rijden in de proef. En dat, dat hij eigenlijk geconcentreerd was in mijn proef ook, omdat hij nog jong is, nog maar net 4. En ja, dat doel heb ik wel bereikt vandaag. En hoe vind je de sfeer in de club? Ja, heel erg leuk. Leuke mensen in de club, altijd gezellig. En, ja, het is sport, maar ook echt met plezier. Heb je nog ambities met het paardrijden? Ja, mijn doel is om hem rond zijn 6e, 7e jaar ook in het zet te rijden. En dan wil ik hem verkopen. En dan mag ik er denk ik mee stoppen. Vind je dat niet zonde om een paard te verkopen? Nee, ik heb wel verschillende paarden verkocht en gekocht. Dus ja, het is wel, soms als je een band hebt met een paard, is het wel eens moeilijk om het te verkopen. Maar op dat moment, is, ja, qua leeftijd, is dat gewoon beter. Je wil ook met een nieuw paard weer verder. Je kan niet op hetzelfde paard dan blijven doorgaan natuurlijk. En wat doe je in het privéleven? Ik werk in een verpleeghuis in Stelle in Oostburg. Ik heb een vriend en ja, we zijn op het gemakje aan het kijken voor een huisje en zo. En ja, van het een komt het ander. Oké, hartstikke bedankt voor het interview en veel succes. Dankjewel. H, arbeidsdraf doorzetten. Voor je kijkt naar lachen. Alle scorebascholen uit de gemeente Sluis komen elk jaar samen om een sportdag te houden in de Eenhoorn. Wij sporten mee. We zijn vandaag bij de Eenhoorn. Alle basisscholen uit de gemeente Sluis zijn bij elkaar gekomen om een sportdag te houden.
Hoe ben je op het idee gekomen om gezamenlijk een sportdag te houden? Nou, het is zo dat alle scholen, we hebben 10 scholen binnen Scoba. En iedere school houdt jaarlijks wel een sportdag. Maar de scholen worden niet groter in de streek, de scholen worden ook wel iets kleiner. Dus als scholen steeds kleiner worden, ja, en je moet al voor 35 kinderen een sportdag gaan organiseren, ja, dan is dat toch een extra belasting. En ja, qua aantal kinderen wordt het dan ook wel erg minimaal. En zo waren er al scholen die zeiden van misschien kunnen we wel combinaties vormen. Dat het voor de kinderen ook leuker is om andere kinderen uit andere kernen te leren kennen. En zo pratende kwamen we eigenlijk tot het idee om voor alle Scoba scholen eigenlijk zo'n sportdag te organiseren. En dan is hier Oostburg centraal met de accommodaties die hier liggen wel heel uniek om dat hier te organiseren. En wat is het voordeel om het centraal te doen in plaats van sportzalen in de gemeente, kleine gemeente? Ja, kijk, het voordeel om het centraal te doen, als je het voetbalveld in bijvoorbeeld Groede of Hoofdplaat of Schoondijken, dan moet je alle spullen naar een voetbalveld brengen om daar iets leuks te organiseren. Kijk, hier heb je natuurlijk het overdekte zwembad, we hebben een sporthal en we hebben iets heel unieks hier liggen in West-Vlaanderen. Dat is namelijk de atletiekaccommodatie van Atletiekvereniging De Wielingen, die we ook mogen gebruiken. En dat samen, ja, dan kun je alle soorten van sport eigenlijk hier beoefenen. En dat is natuurlijk een heel groot voordeel dat je dat gecombineerd kan doen. Wat doen jullie hier allemaal vandaag? Sporten. Heel veel. Ja. En wat voor sport doen jullie dan? Nu zijn we bezig met verspringen. Ja, kan je verspringen? Ja, alleen ik ben nog niet aan de beurt. Heb je het naar je zin? Ja. Wat vind je het leukst tot nu toe? Spreekers. Ja? Ben je er al op geweest dan? Nee. Ga je straks lekker doen? Ja. En kunnen de kinderen ook nog wat leuks winnen? Ja, winnen, dat is natuurlijk de eigen prestaties die ze leveren op het atletiekdiploma. Met 60 meter sprint, met hordenlopen, met kogelstoten, hoogspringen, verspringen. Al die onderdelen die komen natuurlijk op hun diploma. En dat is hun eigen eer. En dan spelen we als slot nog een estafette, waar alle scholen van Scoba eigenlijk onderling gaan uitmaken wie het snelste is op het estafette gedeelte. En dat zijn eigenlijk alle prijzen die te winnen zijn. Hebben jullie het naar je zin? Yay! Wat vonden jullie het leukst? Zwemmen! En wat hebben jullie allemaal al gedaan? Horden springen, kogelstootjes, balwerpen, sprinten, 200 meter lopen. En gaan jullie winnen? Ja! Op 5 juni wordt er bij de Burgt in Oostburg de eerste steen onthuldigd. KikkerTV is erbij. We zijn vandaag in Oostburg bij de Burgt in aanbouw. Wij mochten bij de onthuldiging zijn van de eerste steen. Vindt u het een eer om deze plaquet neer te leggen? Een eer, wat is een eer? Het is, ik denk dat het goed is voor de bewoners om iets te hebben waarmee ze kunnen herinneren van we hebben hier gewoond, we hebben in Breskes gewoond en nu zijn we weer terug. En daar gaat die plaquette ook over. En waarom is dit een goede plek om dit complex neer te zetten? Ik denk dat de bewoners die hier naartoe komen, zijn bewoners die ouder zijn. Die graag dicht bij het centrum willen wonen. Die graag voorzieningen om zich heen hebben waarbij ze comfortabel kunnen leven. En dat is denk ik een belangrijke oplossing voor ze.
Wie bent u en wat heeft u aan het project gedaan? Mijn naam is Jolanda de Jong en ik ben de bestuurder van Warmande. De burcht in Breskens is een van de panden van onze organisatie en daarvoor wordt nieuwbouw gepleegd. Onder andere in Oostburg. Er wordt een nieuwe burcht gebouwd. Dus, En wat voor veranderingen vinden plaats voor de bewoners? de grootste verandering is dat de burcht in Breskens een verzorgingshuis is, nog echt oud. En dat nu naar de toekomst toe alles scheiden wonen zorg wordt, zoals dat heet. Dus mensen gaan thuiszorg krijgen. Het zal wel zo zijn dat wij 24 uur in het gebouw aanwezig zijn. Ja. Gaat alles volgens planning met dit project? Op dit moment loopt in ieder geval alles in hoofdlijn volgens planning. Door de weersomstandigheden in ieder geval is er wel wat achterstand opgetreden. Maar die achterstand in ieder geval, op dit moment is in ieder geval nog de verwachting dat we dat kunnen goedmaken. De bouw is gestart in januari dit jaar. En de verwachte oplevering die nog steeds staat is december van dit jaar. En wanneer is de opening van dit gebouw? Nou, de oplevering zoals gezegd in december van dit jaar. Dat zou betekenen dat we ook in januari kunnen gaan denken aan een officiële opening. En dan ook in ieder geval in die periode in ieder geval de bewoners straks kunnen verhuizen naar hun nieuwe appartement. En ook de zorg hun intrede kan nemen in het zorgsteunpunten. Denkt u dat de bewoners er blij mee zijn met het nieuwe gebouw? Ik denk in ieder geval dat de bewoners reikhalzend ook uitkijken naar hun nieuwe appartement. En ik denk toch in ieder geval ook een nieuwe periode in hun leven om toch een nieuwe start te maken in een zelfstandig appartement. Dus ik denk een hele spannende periode. Het is weer mooi weer vandaag en onze vliegende reporters gingen op onderzoek uit en vroegen aan de mensen uit Oostburg wat ze deze vakantie gaan doen. Het is lekker weer en ongeveer over een maandje is het zomervakantie. We gaan vragen aan de mensen wat ze gaan doen in de zomervakantie. Gaat u op vakantie? Ja, dat is wel de bedoeling. Klopt. Waar gaat u naartoe? Naar Frankrijk. Dat is... En gaat u naar een camping of gaat u naar een hotel? Naar een camping. Een staakerven gaan we zitten. Gaan jullie op vakantie? Ja. Nee, denk het niet. Of ja, nee, ik naar Griekenland. Ja, ik ga al op vakantie. Waar ga je dan naartoe? Ik ga op surfkamp misschien, maar dat weet ik nog niet zeker. En waarschijnlijk ook op vakantie met mijn vriendinnen, maar dat weet ik ook nog niet zeker. Maar ik hoop het wel. En voor de rest weet ik eigenlijk nog niet. Misschien nog met mijn ouders, maar dat moeten we nog bespreken. En als je gaat, welke camping ga je dan of waar ga je dan naartoe? Naar Frankrijk of naar Spanje. Of waar kunnen we anders gaan? Ja, waar gaan jullie naartoe? Ja, ik ga misschien naar Italië. Ga je naar Italië? Ja. Ik ga misschien ook naar Venetië. Ik ga misschien naar Spanje. Ik ga naar naartoe. Gaan jullie ook op vakantie? Ik niet. Ik ga met mijn vriendinnen een paar dagen naar Parijs toe, ja. En wat gaan jullie allemaal doen in Parijs? Wat doe je in Parijs? We moeten het nog een beetje plannen. Maar we gaan sowieso naar Montmartre. Dus een beetje de cultuur opsnuiven van Frankrijk, denk ik zomaar. En ja, een beetje winkelen en lekker eten natuurlijk. Hè. Gaan jullie ook nog iets anders doen dan op vakantie gaan? Werken en veel sporten, denk ik zomaar. Want het is weer voor dus. Ja, gewoon veel werken. Op de camping, bij geweest. Dus een beetje aan het strand zetten. Wat gaat u nog meer doen in de vakantie? Lekker uitrusten. En wat neemt u altijd mee op vakantie? Heel veel. We gaan met de auto en spijten er gewoon van alles in. Gaat u op vakantie? Ja. En waar gaat u naartoe dan? Ik blijf in Nederland. Oké. Oké, leuk. En wat gaat u allemaal doen daar? Kamperen, fietsen en ja, gewoon gezellig met elkaar zijn. En wat ga je nog meer doen dan alleen op vakantie gaan?
Wat gaan we nog meer doen? Gewoon een beetje met vriendinnen uitgaan, op het strand liggen, afspreken. De jongens versieren. Ja, dan ben jij gewoon pro in hoor. En wat gaan jullie doen? Zo'n houdersman. Zo afspreken met vrienden. Ja. Winkelen of zo? Ja, winkelen ook. Sowieso winkelen. Elke week houden wij een stelling. Deze keer gaat het over de vakantie. De kickstelling van deze week is: ik vind Nederland een prima vakantieland. Wij gaan de mensen vragen of ze het met de stelling eens zijn. Ja, ik vind Nederland best een prima vakantieland. Ik vind wel dat je dan je bepaalde 8 dagen moet kiezen waar het echt warm is. Ik kom uit Amerika en in een gebied waar het wel, je hebt een hele zomer van te kiezen. Dus ik vind dat soms, ja, je baalt ervan als je alleen regen en koud krijgt. Maar dan, ik vind dat veel vakantiegangers toch genieten. Ik vind eigenlijk van niet. Of ja, aan de ene kant wel, maar het is leuk voor toeristen, maar als je zelf aan Nederland gewend bent, is er niet meer zoveel te beleven. Soms is het weer heel goed, maar soms kan het ook heel veel tegenvallen. Dus als vakantieland zou ik toch zelf als toerist niet naar Nederland gaan. En jullie? Ik vind zelf, het ligt er eigenlijk aan welke plaats je toe gaat. In Zeeland is bijvoorbeeld helemaal niks te doen. En waar zou je dan naartoe gaan, denk je? Ja, de grotere steden, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Brabant, zo. Ja. Maar ik zou het niet garanderen als vakantie. Nee, ik ben het eens met hen. Ben jij het mee eens? Ja. Je zou niet een dagje willen vakantie spenderen? Ja, misschien naar Amsterdam of zo, maar voor de rest niet. Ja, dat is een beetje moeilijk te zeggen, want het weer verandert nogal snel hier. Maar ja, zoals je nu ziet, nu is het gewoon goed te doen. Dus ik denk dat we niet mogen klagen. Dus het is wel een redelijk vakantieland, denk ik. Voor de toeristen, zou je voor de toeristen ook aanbieden om naar Nederland te gaan? Zeker. Toch wel. Vooral voor de kust, hè? Hier in Zeeland dan, hè? Ja, ik vind, ben je met de stelling eens? Ik ben met de stelling eens. Omdat Nederland heeft een mooi kustgebied. Daar komen heel veel Duitsers en Belgen op af. En het is goed te doen hier. Stop. Helemaal goed. Dat Nederland een prima vakantieland is. Nou, ik begrijp wel hoe je nadenkt. Op een 7 uit van 10. Hier heb je altijd dezelfde dingen te beleven, nooit een keer iets misschien leuk speciaals. wel voor naar het strand te gaan of zo, maar Dat kan je eigenlijk ook, ja. Dan kan je overal wel een beetje doen, toch naar het strand gaan. Ja. Ik vind het een uitstekende stelling. Wij gaan graag op vakantie in Nederland. En dan hoef je niet zo eindeloos ver te reizen. Nederland heeft prachtige verschillende landschappen. Van de zee tot aan boslandschappen, tot aan polderlandschap. Dat vinden we prachtig. Nederland heeft natuurlijk enorm veel cultuur en geschiedenis, en prachtige steden. Je kunt eigenlijk op allerlei wijzen in Nederland prima vakantie vieren. Het zit hem niet in de afstand, het zit hem in de wijze waarop je gewoon los kunt komen van je dagelijks werk. En dan kun je ook heel dichtbij prima vakantie vieren. Want dat is een ervaring vaak van mensen die heel ver weg gaan, alsof dat het enige is. En dan zijn ze daar en dan nemen ze nog de ballast mee van heel hun werk. Dus het gaat erom dat je innerlijk loskomt en dan dichtbij, hoef je niet zo ver te reizen. En er is heel veel aan biedt Nederland als vakantieland. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.